Het is bijna 9 uur in de avond. Ik ben alleen thuis en ik besloot om een enge video te gaan kijken. Ik weet niet of dit een slim idee is, maar ik weet dat jullie het leuk vinden. Ik word heel wat bang en ik ben rond me aan het kijken, omdat ik denk dat er geesten in mijn kamer zitten. Als jullie niet van horror houden of jullie zijn echt bang, moeten jullie deze video niet kijken. Like de video als jullie van creepypastas houden, enge video's houden, als ik het vaker moet doen. Like de video voor geen enge dromen in de nacht. Let's go. Oké. Iedereen heeft het wel eens een keer meegemaakt. Je ligt 's avonds in bed en je denkt iets te zien. Een vreemd figuur wat naar je kijkt vanuit een deuropening. Okay. Iemand die je aan het aanstaren is vanuit een stoel. Of een vreemd getik wat van achter het raam vandaan lijkt te komen. In de meeste gevallen blijkt het de volgende dag te gaan om een stapel kleding die je op de stoel zag liggen en aanzag als een persoon. Oké. Ik wil niet heel de tijd de video gaan storen, want dat gaat het natuurlijk minder eng maken. Maar like de video als jullie misschien nog steeds last hebben, iets zien en jullie denken een eng monster te zien. Je doet het licht uit en of het licht juist aan en je ziet gewoon dat het een hoop kleding is, net zoals deze foto. Like het, want ik denk dat het voor iedereen heel erg herkenbaar is. Of de takken van een boom die tegen je raam aantikte door de wind. Je kan die avond alweer met een gerust hart naar bed gaan. Okay. Zonder er ooit nog over na te moeten denken. Klopt. Okay, helaas klopt. Is dit niet voor iedereen het geval. Sommigen hebben maanden, of soms zelfs jaren, last van terugkerende verschijningen. Wezens waarvan de gedachten alleen al je tenen doen krullen. In deze video gaan we het hebben over wezens die beschreven zijn door kinderen. Een artiest op Twitter genaamd Plastibo heeft deze vertaald naar realistische tekeningen. Om te laten zien hoe de wezens er in het echt ongeveer uit zouden moeten zien. Duidelijk. Laten we meteen beginnen met de eerste tekening. Gemaakt door Lucas. Lucas is 3 jaar oud. Hij zou meerdere keren per nacht gillend wakker worden. Waarna hij ontroost... Weet je wat het ding is, jongens, met kinderen? Ze zeggen altijd dat kinderen en dieren dingen aanvoelen. En dat wil ik niet zeggen omdat ik jullie bang wil maken, maar dat zeggen ze altijd. Daarom denk ik dat deze video daar ook over gaat. Omdat kinderen zijn die dingen hebben getekend. En kinderen, hun fantasie is ook heel groot en open. Maar toch het idee dat een kind iets heel eng kan tekenen als dit, vind ik toch al bizar. Ik heb nooit zulke dingen getekend. Ik heb altijd unicorns getekend die niet op unicorns leken. Maar goed, je snapt mijn idee. Het is best eng. Onvoelbaar is. Zijn ouders denken dat het een trauma is, ontstaan door een wasmachine die 1,5 jaar eerder in brand was gevlogen. De wasmachine was compleet uitgebrand en er zou veel rookontwikkeling in het huis zijn geweest. Logisch, ja. Lucas moest samen met zijn ouders naar buiten vluchten en wachten terwijl de brandweer de kleine brand pluste. De schade viel gelukkig mee. Maar Lucas claimde dat hij wist hoe de wasmachine in brand kon vliegen. Oh nee, ik vind het zo eng. Waarom zie ik deze plaatjes? Dit zijn van die plaatjes dat ik dan denk van waarom? Waarom? Ik vind het eng. Ik vind oprecht, ik ga hier nachtmerries van krijgen. 'S Nachts zag hij al een tijdje een vreemde man die hij de fireman noemt. Hij ruikt naar eten wat staat te verbranden. En er komt rook uit zijn gezicht. Hij loopt erg langzaam. En het lijkt steeds warmer te worden wanneer hij dichterbij komt. Oh nee. Iedere stap die hij in je richting zou zetten, zorgt ervoor dat je steeds moeilijker kan ademhalen. Okay. En het vreemdste is dat volgens Lucas de fireman het liefste in de buurt van zijn moeder wil zijn. Wie is moeder? Oprecht, en dit vind ik eng, want dan krijgen we geen antwoord op de vragen die we hebben. Hij wil het liefst bij zijn moeder zijn. Maar wie is zijn moeder? Is het dan de firewoman, de firemom? Ruikt hij ook naar verbrand eten in een keuken? En is zij misschien nog erger? Ik denk dat je dat in je verbeelding moet overlaten. Of misschien juist niet te veel. Dat je je anders gek gaat maken. De derde tekening is gemaakt door Oliver. Hij beschrijft een wezen wat hem 's nachts vaak wakker maakt. Door op het raam te tikken. Hij noemt het wezen The Waker. The Waker. The Waker zou met zijn lange vinger... The Waker betekent de persoon die je wakker maakt. Dan is het best logisch als deze jongen vertelt dat hij hem wakker zou maken. Dan snap ik dat hij hem The Waker noemt. Maar het idee gewoon al dat er dan zoveel mensen rond The Waker zitten. Mom, dad, de mama, papa, de leerkracht, Maria, scary face, me, Emily, de buurvrouw en een oude man. Oké. Vingers op het raam tikken, terwijl het alleen zijn hoofd en een gedeelte van zijn bovenlichaam laat zien. Zijn mond is abnormaal groot en het wezen lijkt compleet zwart te zijn. Wanneer het op het raam tikt, zou het wezen zijn hoofd onmenselijk snel schudden. Het roept de naam van Oliver en vraagt of het binnen mag komen. Nee. Steeds opnieuw en opnieuw. Blijf weg. Wanneer het hard regent, zou Oliver soms alleen het hoofd van het wezen zien, starend door het raam.
Zijn ouders hebben het wezen nog nooit gezien. Maar over één ding zijn ze het eens. Oliver mag het raam nooit open doen. Ik vraag me af, als jullie bijvoorbeeld, ik weet dat heel veel van mijn kijkers ook wat jonger is. Ik vraag me af, stel je voor, je vriendje, je beste vriend of je beste vriendin, mensen die jou, die jij echt kunt vertrouwen, die zoiets vertellen. Ze tonen jou een tekening, net zoals deze mensen doen. En ze vertellen, ik heb bijvoorbeeld een helemaal zwarte man, genaamd The Waker. Hij maakt me elke nacht wakker. Hij tikt op het raam. Zouden jullie zoiets geloven van iemand die jullie oprecht vertrouwen? Ik vraag me dat af, want ik denk dat het heel moeilijk is als je bijvoorbeeld niet in deze enge dingen gelooft. Maar zouden jullie het geloven? Want ik zou het heel moeilijk vinden. Laura van 6 heeft ook last van een nachtelijke bezoeker en maakt de volgende tekening. In het eerste zicht zou je zeggen, hey Laura, dit is een happy girl, deze wil je in je kamer hebben, want het is mooi. She is fairy tall met een hartje en big eyes en the room is cold. Nou, ik hou aan warme kamers. De verwarming staat op dit moment ook aan. Eerste ziekte als je dit plaatje ziet als ouders. En dan denk je, hey, ze heeft een vriendinnetje. Broomzy. Denk van het ding dat haar lastig valt. Oké. Okay. Op sommige avonden, net wanneer ze in slaap begint te vallen, wordt haar kamer plotseling enorm koud. Ja. Zo erg zelfs dat ze wolkjes kan blazen met haar adem. What? In de hoek van de kamer verschijnt dan een enorm lange vrouw. Ze staat altijd in de hoek. Met haar gezicht richting de muur. Even om een beetje humor erin te houden. Ze staat in de hoek, want ze is stout. En houdt van oude kamers. En die mensen moeten gestraft worden. Nee, dat is een grapje. Een beetje sarcasme in de video houden. Om het een beetje luchtig te houden. Koude lucht. Laten we verder gaan met de enge verhalen. Ze weet zeker dat het iedere keer dezelfde vrouw is. Omdat ze een been mist. Oké. Ze zou verder niet veel doen. Behalve in de hoek staan. Blijkbaar is ze toch ooit omgedraaid, want volgens de tekening heeft ze grote ogen. De artiest op Twitter heeft hier ook een tekening van gemaakt, maar deze laat ik maar gedeeltelijk zien. De vrouw zou namelijk zonder kleding verschijnen. Volgens Laura wordt ze soms wakker van zacht gesnik, wat ze denkt dat van de lange vrouw afkomt. Als laatste gaan we kijken naar een tekening van Matthew, okay, die 7 jaar oud is. Hij kan, wanneer hij alleen thuis is, niet in een Om nu al te zeggen, ik vind dat een 7-jarig kind die zo goed kan schrijven en tekenen. Ik kan letterlijk niet schrijven. Als je een kerstkaartje van mij krijgt, ik moest kerstkaartjes sturen naar iedereen. Mijn moeder zei zelf letterlijk, je schrijft als een klein kind. Je kunt niet mooi schrijven. En tekenen, dan moet je me al helemaal niet voor vragen. Dus hey, deze is echt mooi getekend. Spiegel kijken. Omdat hij dan geconfronteerd wordt met Mirror Matt. Okay. Mirror Matt lijkt op Matt, maar dan met grote leegtes. Waar zijn ogen horen te zitten. Zijn lippen lijken van zijn gezicht afgesneden en hij maakt een raar geluid, alsof hij zijn tanden ontzettend hard over elkaar heen schuurt. Ah! Mirror Matt zou alleen tevoorschijn komen wanneer Matt alleen thuis is. Zodra hij zijn ouders... Ik ben alleen thuis. Jongens, sleep over tonight? Ik durf niet alleen te slapen, ik ben bloedserieus. Oh, waarom heb ik dit gedaan? Zo van Mirror Matt vertelde, zegt zijn vader dat het gewoon zijn spiegelbeeld is. Maar Matt is daar niet zo zeker van. Heb jij ooit een vreemd wezen gezien? Laat het me dan weten in de reacties onder deze video of op mijn... Oké, ik ben blij om te beginnen dat ik deze video heb gemaakt met al mijn lichten aan. Als jullie willen dat ik ooit eens een horrorvideo, horrorgame, creepypasta of weet ik veel wat moet bekijken zonder licht... Want dat is wel een andere sfeer. Laat me natuurlijk weten in de comments. En ook vooral, dit is een video van Raar Maar Waar. Deze persoon maakt echt superleuke creepypastas en andere verhalen en wat dan ook. Dus als je hiervan houdt, moet je vooral zijn kanaal kijken. Ik zal het linkje in de bio zetten, dan kun je zeker eens kijken. Maar als ik dit eens moet doen zonder licht, let me know in de comments. Ik weet niet of ik het zal aankunnen, want ik ben oprecht nu alleen. Ik dacht van, hey, ik ben vanavond alleen thuis. Laten we dit doen met een kanaal die super goede video's heeft en die het zo eng kan maken als weet ik veel wat. Ik hoop dat jullie het leuk vond. Ik hoop dat jullie niet bang zijn. Again, jongens, dit zijn creepypasta's. Maar dan nog, het idee gewoon dat dit bestaat of dat je iets ziet, maakt het eng. Dus like de video voor meer video's, ook voor geen creepypasta's. Abonneer, klik het melding knopje hier beneden, want ik zie dat er heel veel mensen niet geabonneerd zijn. En dan zien jullie mijn video niet als hij online komt. Dus ik hoop jullie snel te zien en ik hoop dat ik vanavond ga kunnen slapen samen met jullie. Slaap lekker en ik zie jullie hopelijk binnenkort. Adios.